Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Nerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over expositie Mivabo. We beginnen onze uitzending met de voorzitter van Mivabo, Artie de Vries. Toegankelijkheid in Kaya Grandi is een grote teleurstelling voor de groeiende groep invaliden en blinden en waarbij de toeristen ook niet vergeten moeten worden. Oh, de toegankelijkheid, ja, dat is een heel groot probleem, dat weet je wel. We doen ons best om te zorgen dat alle nieuwe gebouwen, dat ze dus makkelijk toegankelijk zijn voor deze mensen. Maar het gaat ook voor de oude gebouwen, hoe moeten we dat aanpakken om dat zover te krijgen. Je weet, we hebben heel hard gewerkt om de AVI-rampen te krijgen. Dat zijn van die trappen die dus bij het vliegveld zijn. Op het ogenblik worden ze niet gebruikt, we weten niet waarom, maar het is natuurlijk wel fijn als mensen komen duiken of gewoon op vakantie, oudere mensen in rolstoelen, dat ze makkelijk uit de vliegtuigen kunnen komen en er weer makkelijk in kunnen gaan. Tegenwoordig is het niet alleen op Bonaire, maar over de hele wereld zo dat mensen eruit gedragen moeten worden. Nou, dat is eigenlijk gewoon een aanfluiting, dat kan gewoon niet. Dus die AVI-ramp is heel fijn, alleen het wordt nog niet gebruikt, dus wij moeten daar achter komen wat er aan de hand is. Eigenlijk wat we dus doen met de straten, als het goed is, moet er geld vrijkomen om de straten te gaan verbeteren. En wij willen dus als Mivabo zorgen dat als er dus weer aan de straten gewerkt wordt, dat men rekening houdt met mensen die in rolstoelen zitten. Dat de trottoirs, dat het makkelijker is om op en af van de weg te gaan. Weet je wel, nu maakt men deze wegen, legt men aan, er worden trottoirs gemaakt, maar niemand denkt eraan dat er ook mensen in rolstoelen overheen moeten. En daar proberen we dus het OLB en DROP enzovoorts, alle officiële instanties, ervan bewust te maken dat er ook andere mensen zijn die moeilijker zich mogen bewegen in het verkeer, dat het voor hun ook prettig is om. En het parkeren, nou, we hebben gezien van de week, hebben ze dus een enorme actie gehad, de politie, om mensen die verkeerd geparkeerd stonden aan te pakken. Nou, daar gaat het om. Als jij in de stad rondloopt, of rondrijdt eigenlijk in een rolstoel, dan kun je eigenlijk nergens naartoe. Want overal staan de auto's geparkeerd op de meest onmogelijke plekken. En niemand denkt erover na, want we zijn allemaal lopend, we bewegen ons. Het moment dat je dus te maken krijgt met mensen in rolstoelen of met mensen die een beperking hebben, dan ga je dus heel anders kijken naar het leven en naar de mensen om je heen. Als je er zelf mee te maken hebt. Want als je ziet, huizen zo gebouwd zijn vroeger, dat gaat van de ene trap op de andere trap. En niemand denkt erna dat ze dus oud worden en dat ze dus op een bepaald moment in een rolstoel terecht zouden kunnen komen en dat je dan een probleem hebt. Dus we hebben een opdracht gekregen van de OLB om voor 40 gezinnen hebben we moeten zorgen dat er paden kwamen. En het ging niet zozeer om de cliënten, maar het ging om de familie en om de chauffeurs van de bussen die deze mensen komen halen. Die breken hun rug elke keer als ze dus die trappen op moeten gaan en af moeten gaan. Dus we hebben rampen aangelegd of hellingen aangelegd, zodat ze makkelijker uit hun huis kunnen komen. Na 2 jaar onderhandeling heeft Liberty Latin America de telecommunicatiebedrijf UTS voor $189 miljoen gekocht. Tele Curaçao heeft het volgende. I'm delighted to welcome you today at this press conference to officially announce that we have completed the negotiation process as well as all the necessary legal procedures to be able to sign the documents that will make official the sale of United Telecommunication Services to Liberty Latin America. Ik ben inwoner van Curaçao. Ik ben hier ook persoonlijk al 6 maanden. Ik vind het een fantastisch eiland. Maar het is ook een politiek en economisch stabiel eiland. Vandaar dat zeker een van de elementen en voorwaarden is. Een tweede voorwaarde is op technologisch vlak. Wij hebben een netwerk op kabelvlak en UTS heeft een netwerk op fiber en koper. Maar ze hebben ook het mobiele. En die elementen was voor ons ook interessant, omdat we dan nu echt het mobiele en het vaste kunnen aanbieden. Dat is een tweede punt. En door de maanden heen ben ik blij verrast ook door de medewerkers van UTS. Heel veel technische knowledge, heel veel mensen met heel veel skills, zoals we zeggen in het Engels, op vlak van technologie en op vlak van commercie. En heel aangenaam om al de eerste stappen samen te doen naar een gezamenlijk bedrijf. Wat betreft de klanten, zullen die iets merken nu? Wel, voor het moment gaan we eventjes business as usual, zoals we zeggen in het Engels. Dus we gaan ons even
alles berusten, want we hebben het pas getekend. We hebben nog niet echt formeel met de mensen kunnen praten. En dan betekent met alle werknemers. En we gaan daar plannen voor uitvoeren. En door die plannen gaan we stilletjes aan beginnen communiceren hoe we verder in die integratie gaan werken. Maar wat betreft de klanten, die merken in principe er nu niks van, dat er verandering is. Absoluut niet. Nee. De contactpunten blijven dezelfde, de retailpunten blijven dezelfde. Bij B2B-klanten die gaan terug naar hun eigen contactpunten en zo blijft het zo voor het moment. Door het organiseren van geweldige en avontuurlijke activiteiten krijgen jongeren de kans om te groeien. Voorsta PWA World Cup Windsurfing Bonaire is de ontwikkeling van lange termijn effecten, waarbij de eigen windsurfpro's van Bonaire de rolmodellen zijn voor de jongeren. We spreken met Mick Smit. Forza stands for a method that we use for children with behavior problems. And the most important in the method is the activities and the group. And through activities and through the group, we try to learn other behaviors with our youngsters. Like I said, activities is very important. We do this in a small phase in our own institution, but also important is the big activities, like this PWA event, but also like we participate in the carnival. If we do this for our children, then they get much more self-esteem, much more positive things, more confidence in themselves, and take more responsibility. So we thought it was very good that we organize this with other organizations. Next to the PWA event, we also organize every morning activities for all children of all schools. Every day, about 100 children are coming to Sorbonne, and they get various activities. The activities will be given by the MBO Sport, by the SGB, by Young Bonaire, by Foundation Project, and also one morning by the Army from Curaçao. This everything makes it very special. It makes it a unique event. And we are very, very proud of it that we can do this. That we can do this on Bonaire together with everyone. So the magic work in this whole event is together. Now I give the word to Nancy, who will tell you more about the whole PWA event. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Voorsta PWA World Cup Windsurfing Bonaire is 9 tot en met 13 april bij Sorbonne Beach. Nancy de Vries Jansen informeert. 2002, 2011 and 2014, we already experienced 3 successful freestyle events here on Bonaire. And this year, and with our dedicated team, we are proud to welcome this organization and all riders again on our island. The PWA crew, in total 13 members, will arrive on Bonaire soon. Among this crew, there will be a tour and event manager, several judges, a specialist in online scoring, a press officer, and a specialist in social media who will be able to put Bonaire together with our live stream team in the spotlight worldwide. The live stream team consists of a local team that is supported by camera experts from the Netherlands. Via social media and websites, fans can tune in and enjoy the show from wherever around the globe. Ben Prophet, a big name as a commentator in windsurfing, will provide the online commentary. Our program is published on the flyer, and as you can see, we will officially open the event at the first competition day with an international flag parade on April 9th at 8 p.m. Top riders already arrived or are on their way to Bonaire as we speak. Out of 15 countries, there will be 32 men
and 10 women competing for the first World Cup title in freestyle in the first PWA World Tour event of 2019. Of course, our local heroes and role models for many youngsters on Bonaire are among those competitors, and therefore we wish Tati, Tonki, Amado, Joep, Kiri and Aaron lots of success. These 6 windsurfers are consistently representing Bonaire abroad in a very positive way and on behalf of our committee. So there will be a lot of action on and off the water during the day at Sorbonne, and we look forward to the side event with our school children. At night, Islander will provide dinner for all involved in the event and takes care of some excellent entertainment afterwards. An event music track was produced by Koen van Gennep by Float Create Go, and the text is sung by Mrs. Shaira Borderslee. The title of this song is Chase Your Dreams. I also take this opportunity to invite the entire community to both locations and enjoy this great event for Bonaire. Tours Corporation Bonaire TCB stelt de nieuwe kleding voor de Simadam Groot Oogstfeest voor de Jadi Rincon 2019 met het thema Blue Destination. We spreken met Melinda Hassel. Ja, klopt. Dus TCB in Friends we zijn nu bezig voor 30 april, Dia de Rincon. TCB in Friends is een culturele groep van de Tourism Corporation Bonaire. En samen met al onze friends zijn we nu met een groep van boven de 90 mensen die meedoen aankomende 30 april. Het thema voor dit jaar is de Blue Destination. Als velen hebben al gehoord over de Blue Destination. Het is onze toekomst en het heeft te maken met ons strategisch masterplan. En dat de komende tijd gaan we meer uitleg geven over de Blue Destination. En dit komt weer in onze thema, in onze verkleding. En als je ziet, de verkleding heeft het allemaal te maken met onze zee, onze verschillende kleuren van het water. En dat komt terug in onze verkleding aankomende 30 april met de Blue Destination. Een heel grote en mooie massa van mensen en die allemaal onder de blauw zullen verkleed worden. En het heeft te maken met het thema Blue Destination. Die brengt synergie tussen natuur, cultuur en economie. En voor ons, Dia de Rincon is een evenement die valt onder een culturele blauwe evenement. Blue Destination. Die heeft authenticiteit. Het is echt de identiteit van Bonaire. En het heeft heel veel van onze bezoekers die komen speciaal naar Bonaire, of onze aankomende bezoekers die gaan echt speciaal naar deze evenement om meer van dat culturele gevoel van Bonaire te krijgen en ook van Rincon. Dus we zijn heel blij dat met de uitkomst meer dan 95 mensen hebben ingeschreven voor Dia de Rincon TCB Culture Group. En we zien elkaar 30 april met een mooie blauwe verkleding. Een expositie georganiseerd door de stichting Mivabo, waarvan de kust door ouderen en Bonaireaanse invaliden zijn gemaakt, waarvan 75 deelnemers hebben meegedaan en 7 mensen als winnaars uitgereikt zijn. Dit was een fundraising met het thema Isakita mi vida. Dit is mijn leven. Voorzitter van Mivabo, Artie de Vries, vertelt meer. Mivabo zijn de middenvalide Bonaireanen en wij proberen dus van alles te doen om voor deze mensen het leven aangenaam te maken. Dat het dus het eilandgebouwen toegankelijk zijn. Vorig jaar hebben we een tekenwedstrijd uitgeschreven voor bejaarden en mensen met een beperking, geestelijke of lichamelijke beperking. En dat is heel fijn gegaan. Hebben bijna 75 mensen hebben meegedaan. En uiteindelijk hebben we dus 7 mensen gehad die dus de winnaars waren. 1 overall winnaar, Marcelino Josefa. En we hadden dus een speciale prijs voor een meneer die blind is en dus een heel mooi werkstuk gemaakt heeft. Die hangen daar aan die kant. En dit zijn alle andere deelnemers. En het grappige is, hebben dus ook het thema was Isakita mi vida, dit is mijn leven. En ze hebben dus geschreven waarom ze dat gemaakt hebben. Bijvoorbeeld hier zie je iemand die heeft een schilderij gemaakt. De koningin was op bezoek en hij heeft de koningin bediend, de Juliana nog. Dus hij was in Harbour Village en hij heeft haar, het menu bestond uit lobster en filet mignon en crème brûlée, dat heeft hij allemaal meegemaakt.
Deze meneer was op Cuba en die heeft dus als militair op Cuba, was helemaal geen militair, maar ze dachten dat hij militair was. En toen hebben ze hem opgesloten en uiteindelijk kon hij vluchten. En zo hebben mensen beschreven wat heeft gemaakt dat zij dus geschilderd hebben. En ja, er zijn hele leuke dingen uitgekomen. Bij deze tentoonstelling duurt 2 maanden. En over 2 maanden gaan we samenwerken met Hoffi Culturaal. En kijken of we iets kunnen combineren om weer mensen, of het nou kinderen zijn of weer de bejaarden, zover te krijgen dat men meer gaat schilderen en tekenen op Bonaire. Wij hebben dus een fundraising, daar zijn we mee bezig geweest. Fundraising, daar gaat vooral, we willen dus dat de bejaarden en de mensen met een beperking, dat ze veel meer gebruik maken van het water, het prachtige water rond Bonaire. Dus wat we willen proberen te bereiken is dat bijvoorbeeld bij Te Amo Beach, dat er een mat komt, zodat mensen die moeilijk te been zijn, bejaarden, makkelijker bij de zee kunnen komen. En daarvoor hebben we dus t-shirts laten drukken met de schilderijtjes van de winnaars. Die kosten $15 en dat is eigenlijk een fundraising. We hebben ook mokken laten maken, maar die zijn een beetje duur uitgevallen, moet ik zeggen. En die zijn dus $25. Dus als je fundraising, als je zegt nou zo'n mok is eigenlijk meer een fundraising, dan verkopen we ze graag. Het geld dus gaat naar de Mivabo, maar met de Mivabo willen we daar een mat voor kopen of stoelen. Het is nu zo dat bij Hillside, dus een van de kleine hotelletjes in Antreal, daar staat dus een stoel. Daar kunnen dus mensen die in een rolstoel zitten, kunnen naar Hillside gaan en daar hebben ze een stoel tot hun beschikking en dan kunnen ze zo het zwembad in. Dus we willen nog meer van dit soort strandstoelen bestellen en met dat geld dus deze strandstoelen kopen, die mat kopen en stoelen kopen, zodat mensen makkelijker van de zee gebruik kunnen maken. Neemt de Chinese vissersvloot alle vis uit West-Afrika? De BBC onderzoekt illegale en niet duurzame visserijen voor de kust van Afrika om erachter te komen hoe een van de meest vruchtbare ecosystemen op aarde naar de rand is geduwd. In the hunt for fish, just how far are we prepared to go? The global trade is worth billions of dollars. Some countries, like China, send fleets halfway around the world. They don't leave much behind. Resentment is growing. Foreign trawlers are destroying what should be one of the richest marine ecosystems on Earth. Once the ecosystem is disturbed, when that is destroyed, it's almost impossible to restore it again. We've come to Sierra Leone in West Africa, home to nearly 8 million people. It's one of the poorest countries in the world. It's not such a long time since civil war tore it apart. Then there was Ebola. But another crisis has been growing underwater for years. In villages up and down the Atlantic coast, whole communities depend on the sea. This is an area reserved for local fishermen. We are not happy for this because it is small catch. Abu Bakr says foreign trawlers are to blame. Part of the problem now is no one really knows what's out here anymore. Sierra Leone has had so many other things to think about. After the Ebola, the data we're relying on at the moment are old. We're looking up to getting new sets of estimates that the government can use. Are you worried about what those estimates will show? Yes. Foreign trawlers, following the rules, should be a great source of revenue for countries like Sierra Leone. But what happens when they don't follow the rules? How are they getting away with that? Is someone turning a blind eye? I've just brought this box up from the hold. This is frozen shrimp, packaging in Spanish. It's destined for a dealer in Las Palmas, that's in Gran Canaria, so probably for the European market. West African fish ends up in markets all over the world, from Europe to China. But one recent study found that Sierra Leone earns less than 10% of the money generated by foreign fleets. As many as 70 trawlers are working around the clock in Sierra Leone's waters. The fishing never stops. Een meisje van de 5e klas sterft na een klasgevecht. Het schooldistrict in South Carolina waar het gevecht plaatsvond, identificeert de student als Renaya Wright. Die stierf nadat zij naar een medisch centrum werd gebracht
en later luchttransport naar het ziekenhuis kreeg. ABC News heeft het volgende. Now to the demand for answers after a fifth grader died following a fight in her South Carolina classroom. Parents are, as you can imagine, outraged, asking how this could happen. Steve Osensami is outside that school in South Carolina. Good morning, Steve. Good morning to you, Robin. This is the growing memorial for the child who was killed here, and parents are upset, wondering how in the world this could have happened. Getting details is tough because both of the children involved are minors, but families want to know, where were the teachers in all of this? About an hour outside Charleston, a family of a fifth grader is preparing for their daughter's funeral after she was seriously hurt in a classroom fight with another girl Monday. And police say the deadly fight didn't involve a weapon. The girl's death has left parents in this community absolutely shocked. My mind can't wrap around it. This is a child. She's in an elementary school. This should not be an issue It shouldn't be an issue in any school. According to the sheriff's incident report, when first responders got to the school, the wounded fifth grader, 10-year-old Renaya Wright, was in the nurse's station and was unconscious but breathing. They then rushed the girl to the hospital where she was barely holding on and remained unresponsive. On Wednesday morning, she died. Her mother shared her grief on Facebook. As of 9:39, my baby girl has gained her wings. The Colleton County School District released a statement saying that Renaya was a wonderful student. She loved to write and loved being a big sister. Our entire school district is saddened by this event. It has hit our community like a Cat 5 hurricane. Parents, teachers, and administrators are now wondering how violence great enough to kill could take place in a classroom. The other student has been suspended indefinitely. We don't know, Amy, how or why this happened. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Irino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.